Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat de politie en de brandweer op zoek zijn naar personeel. Het gaat om het Korps Politie Curaçao, de gevangenis, de SDKK en de brandweer. Die hebben de handen ineengeslagen met een campagne onder de naam Mi Motivo para Servir Mi País, mijn motivatie om mijn land te dienen. En daar werd gisteren een persconferentie over gegeven, omdat men op zoek is naar vooral jongeren om te werken als politieagent, brandweerman of beveiligingsmedewerker. En er is ruimte daarvoor, omdat er sprake is van vergrijzing binnen deze verschillende takken van justitie. Zo zijn er 15 mensen zeker nodig bij politie, 15 bij de brandweer en wel 40 bij de gevangenis. En daarom wordt er een campagne begonnen, die begint 30 mei. En daarmee zullen verschillende evenementen worden georganiseerd en activiteiten om geïnteresseerden aan te trekken. OM maakt procesafspraken. Het Openbaar Ministerie van Curaçao heeft gisteren laten weten dat ze voor het eerst procesafspraken hebben gemaakt in een grote strafzaak. Het Openbaar Ministerie zelf doet geen uitspraken over die zaak, maar volgens de Nederlandse misdaadwebsite Crimesite gaat het om een Rotterdammer in een zaak over de smokkel van 600 kilo cocaïne. Het OM zal 68 maanden celstraf eisen, maar er zijn afspraken gemaakt zodat er een verdachte in de zaak heeft beloofd geen nieuwe getuigen of onderzoeken meer te eisen en niet in de tegenaanval te gaan. Ook doet hij definitief afstand van al zijn in beslag genomen bezittingen en crimineel vermogen. Als tegenprestatie heeft het OM een lagere straf geëist dan gebruikelijk. Het is voor het eerst dat dergelijke procesafspraken zijn gemaakt door het OM op Curaçao. CTB wil toerisme groener en duurzamer maken. Daarvoor heeft het toerismebureau CTB akkoord gesloten. Dat hebben ze gesloten samen met de Curaçao Outdoor Industry Alliance. En dat gebeurde gisteren in aanwezigheid van minister van Economische Ontwikkeling Roderick Middelhoff. En namens het CTB was Mouriat de Bruin aanwezig en Terence Ching van de Curaçao Outdoor Industry Alliance. De bedoeling is om toerisme, natuurbehoud en cultuur beter in balans te brengen. Zo gaan ze samenwerken aan projecten zoals natuurherstel, milieueducatie en de ontwikkeling van duurzame infrastructuur. Hoge Raad oordeelt over La Tasca-zaak. Dat heeft het Hoge Raad in Nederland gedaan en daarmee is er een einde gekomen aan een jarenlange zaak rond nachtclub La Tasca. Dat begon al 7 jaar geleden en uiteindelijk heeft de Hoge Raad definitief bepaald dat een echtpaar achter die nachtclub 667.000 gulden moet terugbetalen. Ze waren eerder al veroordeeld tot gevangenisstraffen, maar deze zaak over de terugbetaling, dat duurde tot de Hoge Raad en daarmee is er nu een einde aangekomen. Het gaat om een zaak waarbij vrouwen ter werk werden gesteld. Het gaat ook over mensenhandel, mensensmokkel en illegale tewerkstelling van Venezolaanse vrouwen in een nachtclub. Ze werden zonder geldige documenten naar Curaçao gehaald en ze moesten klanten verleiden en zoveel mogelijk drankjes verkopen en seksuele diensten verrichten. Politie zoekt 32-jarige vrouw. Dat is een zoektocht die de familie heeft gevraagd aan de politie. Het gaat om Miolen Valerie Tamara Martis. Ze is sinds oktober vorig jaar als vermist opgegeven tijdens een bezoek aan Curaçao. Ze werd voor het laatst gezien in Kaya Nathan in de wijk Abrahams. Er is ook een internationale alarmmelding via Interpol uitgegaan. Wellicht is zij naar het buitenland gereisd. U ziet daar op de foto, Miolen is 1,60 meter lang en spreekt papiaments, Nederlands en Engels. En de familie weet dus niet waar ze is en ook hier op Curaçao wordt gezocht om te kijken of iemand weet waar deze vrouw is. En Dick Advocaat praat niet meer met SBS 6. Nou, in aanloop naar de vriendschappelijke wedstrijd tussen Curaçao en Schotland bleek dat Dick Advocaat, de bondscoach van Curaçao, even niet praat met SBS 6. En dat heeft weer te maken met uitlatingen van Johan Derksen, die we onlangs nog interviewden, over de vermeende heimwee van Dick Advocaat. Dat zou een rol hebben gespeeld waarom hij onder meer
naar Nederland terug wilde, op wilde zeggen als bondscoach. De advocaat zelf zei dat het te maken had met medische omstandigheden van zijn dochter. En die hele zaak is zo hoog opgelopen dat de advocaat heeft gezegd: ik praat even niet meer met die zender. Tegelijkertijd is het Curaçaose team zich aan het voorbereiden voor die wedstrijd tegen Schotland op 30 mei. Wordt nu nog getraind in Nederland, in Noordwijk. Sommige trainingen zijn ook openbaar, dus heel veel mensen komen daarop af. En het wordt weer een belangrijke wedstrijd onder advocaat om te zien hoe ver het Curaçaose team is en hoe goed ze voorbereid zijn voor het WK. Gras voor veld Mahouma. Daarover werd gisteren een beheersovereenkomst getekend door de regering en Centro Juvenil Mahouma. Er zal kunstgras worden gebracht naar het voetbalveld van deze wijk. En dat is een belangrijke ontwikkeling voor de wijk en ook voor het team. En Viera Equipment zal het bedrijf zijn dat verantwoordelijk is voor het aanleggen van het gras. Voorzitter van buurtvereniging Centro Juvenil Mahouma, Omar Gil, sprak over het belang van investeren in jongeren en sport als middel om jongeren in de juiste richting te begeleiden. En premier Pisas, minister Cooper, minister Van Heijdorp en minister Middelhof waren ook allemaal aanwezig. En zij prezen ook het akkoord om te zorgen dat Mahouma voortaan op kunstgras kan voetballen. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We hebben het al vaak over het WK en Extra probeert u op allerlei manieren daarover te informeren. Natuurlijk via deze programma, Extra Journaal, in de krant, op websites. Er is een papiamenstalige podcast, Goldie Corsau. En nu komt er ook een podcast in het Nederlands. Die wordt vandaag opgenomen onder de titel Zon, Zee en WK Voetbal. En dat is een samenwerking tussen Extra en Curaçao.nu. En daarom wordt de podcast opgenomen door Maarten Schakel van Curaçao.nu, Oscar van Dam, ondergetekende en speciale gast Carl Ruiter, die u natuurlijk kent als sportverslaggever van Extra. En op die manier proberen we mensen zo goed mogelijk op de hoogte te brengen van deze bijzondere activiteit, het WK 2026. Meer dan een activiteit, een sportevenement. Dan gaan we naar een interview met Giandino Asporaat. Die zal later deze week beginnen met een 3 avonden lang in het WTC optreden. Vrijdag, zaterdag, zondag. En dat doet hij met de voorstelling onder de titel Omdat je lult. Ja, u ziet het al dat ik er al langzaam om moet glimlachen. Ik sprak hem gisteren en we laten u nu dat interview zien. Het is een vrolijk gesprek over een artiest die al bijna 20 jaar als comedian optreedt. En kijk even naar het volgende gesprek. Giandino Asporaat, welkom. Dank je man, dank je. Altijd goed om je te zien. Yes. En nu gaan we het hebben over Omdat je lult. Omdat je lult. Pas op met een pompa. Omdat je lult. Ja. Hoe ben je op die titel gekomen? Nee, maar dit is hoe onze ouders eigenlijk altijd, mijn moeder in ieder geval, tantes en ooms, waarschuwden van oké, hier op Curaçao, we waarschuwen 1 keer. En als je niet luistert en het gaat mis, wat hoor je? Drut je pabo. Ja. Pas op met een pompa, omdat je lult. En in de afgelopen tijd zijn er veel dingen, veel mensen hebben dingen gedaan waarbij je kan zeggen, omdat je lult. En die dingen gaan we aanpakken. Ja, het is gekkenhuis.
Maar is het dan een actuele show dat het in de zin dat het ingaat op wat mensen de afgelopen periode gezegd hebben? Vooral in mijn omgeving, mijn leven. Dat is wat ik eigenlijk aanpak. Zeker een aantal dingen die actueel zijn. Maar ik maak altijd grappen vanuit mijn gezin, dingen wat ik zie. En dat vinden mensen altijd het leukste om te... Ja, je neemt jezelf op de hak. Ik heb natuurlijk 3 kinderen en die zijn alle 3 gestort. Niet van mijn kant, van Shirley's kant. Dat je leuk. En verandert de inhoud dan gedeeltelijk? Want Nou, je bent al lang bezig met Ja, deze ik ben al show. lang bezig. De tour in Nederland en België is helemaal klaar. Dus nu doe ik zeg maar de Caribische kant. We gaan nog naar Bonaire, we gaan nog naar Suriname. En voor deze kant, ja, dan pas je het aan. En het is ook anders hier. De grappen komen hier aan. In Nederland, ja, we hebben net 3 shows gedaan in Ahoy. 5000 mensen per avond. Dat is toch ongelooflijk? Dat is niet normaal. Maar ik kan je zeggen, in WTC, ja, wat je hier, het is rauwer. Mensen lachen, slaan elkaar. Gaan meedoen, denken, weet je wat, dit nodig heeft dit. Je moet dit zeggen. Ik denk, ja, je hebt gewoon een kaartje gekocht, je hoeft niet mee te doen. Jawel, ik moet trouwens iets tegen jou zeggen, Jandy. En dat is in Nederland niet, want ik neem aan dat er ook veel Curaçaoënaars... Ja, wel, maar niet zo. Ik heb wel eens plekken, dan weet je, oké, mijn mensen zijn in de zaal. Suriname zijn even erg, maar op Curaçao, ja, dan gaat het net anders. Maar je moet zeggen, in Suriname zelf spelen, dat is echt gek huis. Die staan op, gaan lopen, nee, kijk! En dan, ja, zeggen wij, maar die hebben maar per een Surinaams accent in ieder geval. En dan is er nog wel aan de bieden met de Surinaams. Het is beloofd dus weer een leuke show te worden. Yes. Hoeveelste show is het van jou inmiddels? Nou, ik weet niet eens hoeveel shows, ik moet het even nagaan hoeveel shows ik eigenlijk heb gemaakt, maar dit jaar ga ik, zeg maar, een nieuwe show, vier ik mijn 20-jarig jubileum. Ja, dat is al heel lang, hè? Dat is niet normaal. En je ziet er nog steeds jong uit. Hey, het is niet dank. Ongelooflijk. Dank je, weet je. Nee, maar het is bizar om te weten dat mijn allereerste show hier op Curaçao was bij Brakkaput, Mei, Antilliaanse pot deed ik, knikkende knieën. En dan ben je 20 jaar verder en dan doe je 3 shows in de WTC. Ja, dat is ongelooflijk. De hoop ik dat zien. Ik kan me nog herinneren dat ik daar bij was, maar toen zag ik er nog anders uit. Jij bent nog knapper geworden. Ja, Ik wist nog, dames en heren, ik zag hem dacht, wat een knappe man. Ja, Ik wil mijn vrouw verlaten voor hem. En nu nog knapper. Het ligt aan de kleding, alleen maar de kleding. Hey, dit en nog veel meer kunnen de mensen verwachten. Wanneer begint Omdat je lult? Ja, 29, aanstaande vrijdag, de zaterdag en zondag. 29, 30, 31, 3 avonden in WTC, Omdat je lult. De show begint om 8 uur, maar de deuren zijn al vanaf 6:30 open. Wees op tijd. Om er lekker in de sfeer te komen. Hey, er is en om eten. op tijd te zijn. Maar anders word jij een onderdeel van de hele grap. Want echt waar, ik vind iets wat niet klopt aan jou. Ik ga je lastreren. Dus wees op tijd en kom lekker genieten. Heerlijk genieten. Het wordt een mooie avond. We hebben stand-up comedy, dat doe ik zelf. En na de pauze bouwen we om naar FC Kip. En dan krijgen we een comedia van Judeska. Ja, dat wordt een... Daar komen de mensen ook voor. Ja, joh, dat wordt helemaal gek uit. Leuk. Heel veel succes. En daarna, als je 20 jaar weer viert, weer met de show, kom je weer. Ja, ik hoop dat ik dan wel in ieder geval rust. Ik heb 3 kinderen wat ik nu aan het voeden ben. Weet je, we betalen een goede school, weet je. We zitten op dezelfde school, dus ik hoop over een paar jaar dat ze gaan werken. Dat is de bedoeling, ja. Ik ben niet al 20 jaar. Ja, maar kan je je voorstellen, Judeska over 20 jaar? Nee. Nou, je ziet er nog goed Nee, uit. ja. Hey, dankjewel en succes. Dan gaan we naar internationaal nieuws. De Venezolaanse president Delcy Rodriguez heeft een commissie gecreëerd om haar regering te herstructureren na de val van Maduro. Dat kondigden ze gisteren aan. Het gaat om een commissie die het land moet aanpassen aan een nieuwe politieke realiteit. Rodriguez heeft na het vertrek van Maduro de touwtjes in handen en ze werkt goed samen met Amerika erin. De commissie wordt opgericht om een nieuwe regeringsstructuur te realiseren die is aangepast aan de nieuwe realiteit van Venezuela. En de commissie moet binnen een termijn van 90 dagen resultaten presenteren, zo verduidelijkte de president tijdens haar televisietoespraak.
Ze stelde Annabel Pereira, minister van Economie, aan voor het efficiënte beheer van de regering. Want een solide administratieve en financiële basis is essentieel voor een efficiënt bestuur. De regering regeert in nauwe samenwerking met Washington. Dat zegt de controle te hebben over het land. Rodriguez zelf heeft dat nooit in haar mond genomen, maar prijst wel de samenwerking met president Donald Trump. Wordt vervolgd, net zoals al het nieuws vervolgd wordt. Blijven we volgen hier in Extra Journaal. Morgen weer en ik hoop dat u dan weer kijkt. Allerbeste, tot ziens.